Als het aan sociaal links ligt, zeker oliebollen. Maar het is niet anders. Als het een sociaal linkslijn hier, waren er op snijn 21 december gewoon oliekoeken verkocht in Dantemerdeel. Maar toch had de partij, tegemoet met de fractie van gemeentebelangen, besloten om haar onder het coalitieakkoord te houden. Maar dat was net een makkelijk besluit. Nou, we hebben er behoorlijk voor, zijn we ervoor opgekomen. Daarom heeft het ook even geduurd voordat wij nu naar buiten kwamen. Want we hebben best wel wat overleggen gehad, omdat wij vanuit Sociaal Links vinden... er kan best een uitzondering gemaakt worden voor oud en nieuw. Maar ja, we hebben een afspraak gemaakt en daar houden wij ons aan. Een man, een woord. Nou, zonder dat woord dan hebben we de bakkers die het zeggen van ja, maar wie mij ek net. En dan hebben we de supermarkten die het ek olieballen verkeerpje willen. We doen hier op de meesten te kwad als we daar in mei gaan. En dat betekent dat bakker Mollema liet de uitzondering onvregen op 21 december op een oorplak boeten de gemeente zijn crème opzetten mat. Het vergt natuurlijk heel veel tijd voor hem en drukte, extra drukte. Dat snap ik ook. Ja, en ja, toch beloven erbij dat voor u dus vind ik toch belangrijker dan de verkeer van olieballen. Het oliekoekenverhaal is nog net heel dal uiteten. Er leidt nog een moesje van BVNL om de verkeer toch staat te staan. Sociaal Links en gemeentebelang zouden de jaren verzwaardigen kunnen dat die onnaam wordt. Maar zij blijven bij de bestaande afspraken. Want de coalitiebreuk om frituurde deegballen kennen we zwart net door de beugel. We moeten wel relativeren en echt wel bedenken dat alles wat er nu in de wereld gebeurt... Ja, en een coalitiebreuk over oliebollen, nou, dat gaat echt te ver. Als ik keepje dan is het op sneeuwen. Of ik bak ze zelf, dat vind ik elke keer hetzelfde. Dus